Diep verscholen achter het Limburgse heuvels ligt de Gulpene Bierbrouwerij. Dit is de Gulpene podcast waarin onze directeur Jan Paul verschillende thema's bespreekt met verschillende mensen. Veel plezier! Beste podcastluisteraars, welkom bij de Gulpene podcast. En we zitten vandaag met z'n drieën aan tafel. Claire die onze techniek verzorgt en ons helpt om leuke onderwerpen te verzinnen. Bas Jacob, de brouwmeester, een van onze twee brouwmeesters, zit tegenover mij aan tafel. En mijn naam is Jan-Paul Rutten, directeur van de Gulpene Bierbrouwerij. En we gaan het vandaag heel spannend dit keer. We gaan het vandaag over bier hebben, Bas. Nou, top. Eindelijk. Ik denk al, wanneer gaan we het over bier hebben in deze podcast? Al dat gedoe over duurzaamheid en techniek en eindelijk bier. We hebben er eentje uitgekozen. Claire kwam met het idee. Wij gaan het hebben over het bier dat bij ons nooit te koop is. Dus dat is een goed idee. Top. Namelijk Maastrichtse Aid. Maastrichtse Aid, en je moet het een beetje op zijn Limburgs uitspreken voor de niet-Limburgers die aan het luisteren zijn. Maastrichtse Aid, dat is een bier dat we eigenlijk al sinds de jaren 80 maken. En eigenlijk een van de leukste bieren die we maken, vind ik zelf altijd. Om maar te beginnen met de vertaling, Bas, wat betekent Maastrichtse Aid? Maastrichtse Aid betekent eigenlijk gewoon Maastrichts oud. Dus van origine is het ook een heel oud bier. Ja. Maar misschien is het leuker om even de geschiedenis te vertellen en dan de rest. Ja, we gaan toch weer een stukje geschiedenis doen. Maar we gaan eigenlijk echt over bier praten. Maastrichtse Aid komt oorspronkelijk uit Maastricht, deze bierstijl. Is een heel oude bierstijl die vroeger gebrouwen werd in Ruttens bierbrouwerij De Zwarte Ruiter. Dat is een brouwerij die stond in Maastricht op de Annalaan. Een van de grootste brouwerijen van Nederland destijds. En er was een familie Rutten die daar bier brouwde. En die hebben daar een aantal generaties bier gebrouwen. En een van de belangrijke bieren die ze daar maakten was Maastrichtse Aid. De techniek gaan we zo induiken. En een van de zonen Rutten, die daar destijds in die brouwerij actief was, is uiteindelijk getrouwd met een meisje Smeets. Die dame Smeets, die was van de familie Smeets van de Gulpene Bierbrouwerij. En zo is de familie Rutte eigenlijk een generatie of 5 geleden in Gulpen aangekomen en hier verder gaan brouwen. Maar die receptuur die zat bij ons in de achterzak. Dus wij wisten als familie Rutten natuurlijk hoe we Maastrichtse Aid moesten maken. Ondanks dat die brouwerij dus in Maastricht niet meer bestaat. Die is ergens begin 20e eeuw gesloten. Die is overigens opgekocht door Heineken en daarna gesloten. Dus daar hebben we veel van geleerd in het verleden. Dat soort dingen doen we niet meer. Maar de receptuur Maastrichtse Aid is binnen de familie gebleven. En is mijn vader in 1984 of zo volgens mij weer opnieuw gaan brouwen. En waar wordt dat bier eigenlijk gemaakt? Waar wordt dat bier gemaakt? Ja. Nu in Gulpen. Ja, waar in Gulpen? Waar in Gulpen? Het is eigenlijk zo, het uiteindelijke voederbier, en daar gaan we het zo over hebben wat dat allemaal betekent, dat wordt in de Zwarte Ruiter gefermenteerd. Daar komt de naam weer terug. De Zwarte Ruiter, herberg de Zwarte Ruiter, daar heb je een hele mooie ruimte en daar staan hele grote houten rechtopstaande vaten, lijken een beetje op wijnvaten die uit de kluitengewassen groot zijn. Het mooie daarvan is, daar verzuurt de Maastrichtse Aid in. Dus daar wordt het zuur bier wat daar gemaakt. Dus sinds de jaren 80 staan er in herberg de Zwarte Ruiter op ons dorpsplein hier in Gulpen. Staan die houten vaten. Ja. En wat stoppen we daarin? Waarom verzuurt dat bier daar? Nou, in principe de basis daarvan is dat we een bepaalde wort brouwen met heel weinig hop erin. Want even voor de podcastluisters, alle zure bieren die gebrouwen worden, die hebben eigenlijk oude hop nodig. Dat klinkt heel gek, want de meeste brouwers met IPA's willen hele hoppige, verse hoppen. Nee, voor zure bieren, voor geuzes, lambieken en voor de Maastrichtse Aid gebruik je eigenlijk oude hop. Waarom oude hop? Want dan krijg je namelijk, dat is heel technisch, die polyfenolen worden niet helemaal goed omgezet. En dan krijg je uiteindelijk een veel zachter, mooier bier. Anders krijg je die hopharsen in je bier en dat is niet mooi in een zuurbier. Dan krijg je heel harsigheid. Heel hard wordt dat. En dat wil je juist niet. Een zuurbier moet mooi zacht zijn en een hele lichte hoppigheid erin zitten. Oké. Dus we maken onze oude hop op? Dus we maken onze oude hop op. Zo, ja, dat is ook een manier. En misschien wel leuk om dan heel even een stapje terug te doen. Spring een beetje hak op de tak. Maar over oude hop gesproken. Vroeger, het heette ook Maastrichtse Aid. En dat vroeger de brouwerij mislukte wel af en toe eens iets. En of er kwamen bieren terug.
En dat was natuurlijk uit een oud bier kwam dat terug. En vonden ze natuurlijk zonde om dat weg te gooien, want bier was relatief kostbaar en best wel een flink proces natuurlijk. Wat hadden ze? Ze hadden dus die houten vaten, die rechtopstaande houten vaten. En daar deden ze alle restjes van elk bier wat ze terugkregen en ook van de brouwerij, deden ze dat aanvullen. Tot op een gegeven moment, aan het einde van het jaar, was die voeder dan vol, of hadden ze een aantal van die voeders. En dan was het helemaal verzuurd. En dat bier gingen ze dus weer blenden met jong bier, want dat was heel zuur, een beetje azijnachtig moet je het voorstellen. En dan wilden we wat meer leven in komen, wat meer frisheid, wat meer body. En dan gingen ze dat blenden. En dan kreeg je dus een bier uit, wat een zoet-zuur blend was. En dat was dan Maastrichtse Uit. Aha. En eigenlijk doen we dat nu. Nou ja, het is niet dat we de oude meuk bij elkaar gooien. We nee, dat doen we niet. Vers brouwsel. Ja, we brouwen dus een vers brouwsel wel met oude hop. Maar dat hoort erin. Dat klinkt heel gek, maar dat hoort erin. Dat laten we dus verzuren. En dat verzuringsproces, dat is spontane vergisting. Omdat we dat al zo lang doen, in hout zitten natuurlijk nerven. En daar gaan allemaal bacteriën en gisten in zitten. Ja. Dus in principe toppen we, in ieder geval als we de voeder gaan leegmaken, om weer te gaan blenden, daar hebben we het straks over. Dan laten we altijd een restje over van het vorige voederbier, van de vorige Maastrichtse Uit. Ja. En dat dient eigenlijk als starter voor de nieuwe wort. Dus dat hout dat wordt niet helemaal schoongeschropt en zo. Nee, dat is de bedoeling dat moet erin blijven. Ja. En wat krijg je dan? Je krijgt een symbiose, noem je dat. Een symbiose is tussen gisten, die dus alcohol aanmaken door suiker om te zetten, wat in de wort zit. En je hebt bacteriën. Je hebt melkzuurbacteriën en Brettanomyces en Brettanomyces bruxelles. Dat zijn allemaal pretbacteriën, hoe ze dat noemen. En die maken dus zuren aan. Dat zijn de bacteriën waar zeg maar de gewone brouwer doodsangst uitslaat. Ja, hè? klopt inderdaad. Die wil je niet in je brouwerij. Of we moeten alleen maar zuur bier willen maken. Dat lijkt me ook heel tof. Ja, maar ik weet niet. Ik weet niet of we dat kennis met zover krijgen, maar... Het zou leuk zijn. Het zou leuk zijn om die gedeelte te doen. Nee, dus dan moet je strik apart gescheiden houden. Dus als we dat ook verwerken, dan selecteren we 1 brouwer die dat doet. En die begint die dag, en meestal duurt het 2 dagen voordat we die voeders leeg hebben gehaald. En die mag dan die dag en de dag daarna ook niet meer in de brouwerij komen. Nee, wordt ook gedesinfecteerd die brouwer. Die wordt helemaal gedesinfecteerd inderdaad. Dus die mag gewoon de brouwerij daarna niet meer betreden. Omdat die gewoon allemaal gisten en bacteriën op zich draagt. En als hij dan iets aanraakt in de brouwerij, dan kan zich dat daar gaan infecteren. Dus krijg je daar allemaal Maastrichtse Uit in de brouwerij. Maar even terug naar de symbiose, want dat vind ik wel cool. Symbiose is dus eigenlijk een soort van dierentuin aan bacteriën en gisten. Ja. Die eigenlijk een soort van evenwicht hebben gevonden waardoor ze gezamenlijk heel goed leven. Ja, klopt inderdaad. Want in principe de gisten die zetten de suiker gedeeltelijk om in alcohol. En de bacteriën die zetten een deel van de alcohol weer om in zuren en in andere dingen, maar laten we het even op zuren houden. En je hebt nog wat onfermenteerbare suikers, dat heb je meestal de zoetheid in het bier. Ja. Dat zet die bacterie, die kan de gist niet opeten of die kan die niet omzetten, daar doet hij niks mee. Dextrine noemen we dat, dus een beetje druivensuiker, zo moet je je voorstellen. En die bacteriën kunnen het wel omzetten. En daarom krijg je hele complexe geuren en smaken erin. En die hebben een perfect evenwicht gevonden. Dus wat de symbiose doet, die sluit ook de hele vloeistof, dus de hele moeder Maastrichtse Uit sluit die af. Dus je krijgt een soort van witte koek op. Het klinkt niet heel smakelijk, het ziet er ook niet heel smakelijk uit. Maar een witte koek krijg je er bovenop. Ja. En voor de gelukkigen die wel eens de tank hebben gezien en zelfs hebben mogen ruiken. Dus er komt echt een hele rinzige, zure geur vanaf. Ja. Ik vind het fantastisch mooie geur. En je ziet inderdaad die witte koek bovenop op het brouwsel liggen in die tank. Dus die symbiose die zit daarin en die blijft ook in dat hout zitten. Hè? Dus die tank worden van binnen ook niet helemaal schoongemaakt. Die doen we niet reinigen, die doen we niet zoals in de productiebrouwerij met RVS tanks. Die wil je helemaal brandschoon hebben. Ja. Dat doen we daar niet, want als we dat doen, dan maken we de symbiose dood en dan gaat hij niks meer doen. En dat moeten we in stand houden, want het is een hele bepaalde cultuur. Stel je zou die voeder nu oppakken en je zou die in Maastricht neerzetten, krijg je een andere smaak uit. Ja, omdat het zich aanpast aan zo'n omgeving. Je moet een beetje voorstellen, toen de Fransen naar Amerika gingen, naar de Verenigde Staten gingen, en ze gingen zuurdezenbrood meenemen, want dat was vroeger het brood, de starter om te vergisten in je brood. Kregen ze een veel zuurder brood uit in Californië, wat nu dan Californië is.
Dus we moeten die maar eens opzoeken. Dat is een heel leuk verhaal, maar dat is een beetje hetzelfde. We dwalen nu een beetje af. Het essentie is hetzelfde. Niet over brood, maar de essentie is hetzelfde. Oké, duidelijk. Dus eigenlijk de Gulpener Vallei, waar we hier in zitten, heeft zijn eigen symbiose. Die is terug te vinden in de houten vaten, in de Zwarte Ruiter. En daar vergist het, zure vergisting, spontane vergisting noemen we het ook wel. Ja. Hoe lang ligt dat brouwsel daarin voordat het klaar is? Er ligt daar minimaal een jaar in. Dus het duurt een jaar, dus een heel lang proces, voordat het gewoon helemaal verzuurd is en dat het precies is zoals we willen. Oké, dan sturen we die uitgeselecteerde brouwer. En wat misschien ook wel, we hebben een paar voeders te staan. En het is ook wel eens voorgekomen dat een voeder niet zich mooi ontwikkeld heeft. Die laten we dan langer liggen en als hij dan nog niet ontwikkeld heeft, dan moeten we helaas zeggen, nou goed, we zetten het voor iets anders en niet voor de Maastrichtse Eid. Dus dit is wederom een heel ambachtelijk proces. Waar de natuur eigenlijk bepaalt hoe het loopt. Dus als je een hele warme zomer hebt, dan is het anders dan dat je een wat mindere zomer hebt. Of een koudere winter hebt. Of dat allemaal. Sinds de jaren 80 doen we dat al zo. 1 keer per jaar ongeveer komen die voeders vrij. Dan sturen we dus die ene persoon die daar naar binnen mag en nergens anders meer mag komen, sturen we daar naar binnen. Die krijgt ook een rode stip op zijn voorhoofd, dat iedereen hem herkent. Ja. En dan worden die voeders leeggehaald. En wat gebeurt er dan? Dan moeten we verwerken het wel in de brouwerij. Dus wat gebeurt er? We pasteuriseren het bier en heel vaak staat het moederbier. Het moederbier, ja. Uit die houten vaten. Uit die houten vaten. En heel vaak staat pasteurisatie een heel slecht daglicht. Maar dat moeten we doen, want we willen uiteindelijk een blend maken. Dat is vrij uniek hoe we dat doen. Dus we hebben het moederbier, daar schakelen we in principe de gisten en bacteriën uit. Daar gaat niks van de geur of smaak verloren, maar we willen niet meer dat die actief zijn. En dan blenden we het met een donker bier. En die blend, en dat is ieder jaar een andere verhouding, want soms is die wat zuurder het moederbier en soms wat minder zuur. En dat mogen we, of dan stellen we dat samen. Ik en Steven, de andere brouwmeester, stellen dat dan samen. En dan gaan we dat blenden met het juiste donkere bier in een bepaalde samenstelling. En dan wordt het gelagerd, want dan krijg je nog een lagering, want je hebt 2 bieren, voeg je samen. Dan is het nog een beetje apart, dat moet een beetje in balans komen, een beetje maturatie, dat rijpen. En dan daarna vullen we het eigenlijk alleen maar op fusten af. Ja, niet op de fles. Niet op de fles, nee. We vullen het alleen maar op fusjes af. Maar jullie sluiten hier dus eerst een dag op in het laboratorium. Ja. Met een emmer heel erg. Bier en een emmer heel erg vinden we dat. En dan ga je een hele dag proeven om de juiste verhouding te bepalen. En dan wordt het geblend. Dan gaat het nog wat lager, rijpen. En vervolgens wordt het afgevuld op fust. Waarom niet een fles? Ja, nou, dat is een hele goede vraag. Flessenlijn, dat is een vrij moeilijk stukje in de brouwerij om te reinigen. En er zitten allemaal bewegende delen aan, technische delicaten. Dus je hebt heel veel bewegende onderdelen, heel veel rubbertjes, heel veel zieltjes allemaal. En mocht er toch in die Maastrichtse Eid iets zitten van die bacterie of gist, en je krijgt het in je afvullijn, dan ben je dus al die bacteriën in jouw normale bieren, in jouw gulp en de andere bieren aan het duwen. En dan krijg je bijvoorbeeld een zure pilsener of een... dat moeten we niet hebben. Dat moeten we niet hebben. Dus dat is de reden hoezo we het niet doen. Wat we wel doen, is af en toe wat fusjes in onze microbrouwerij. Daar zijn we relatief flexibel en dan vullen we kleinschalig, toch nog kleinschalig wat van die flessen af. Ja. Claire, wat doen we met die flessen die we wel afvullen? Ja, die zetten we op de webshop. Op de webshop. Ik heb ze nog op de webshop gezien. Maar dan moet je... Als eerste krijgt natuurlijk onze Gulpener Vrienden de kans om deze bijzondere flessen te kopen. Net zoals onze andere bijzondere micropauzes die we aanbieden. Dus eigenlijk als je er aan wil komen, moet je Gulpener Vriend moet je Gulpener Vriend zijn. Dan heb je meer kans om het te krijgen. Precies. En als we nog over hebben na een bepaalde tijd, meestal is het een dag. Dus de Gulpener Vrienden hebben een dag om en dan is er nog 1 fles over. Ja, en dan gaat die op de gewone webshop. Maar vaak halen we dat nog niet eens. Maar de ambitie is om wat meer af te gaan vullen, zodat we het wat vaker beschikbaar kunnen stellen. Ja. Dus we hopen dat dat de komende periode een keer gaat lukken. Ja. Want we merken dat er heel veel vraag naar is en dat het eigenlijk binnen een paar uur meestal uitverkocht is. Ja. De fles en het is een heel mooi bewaarbier, dus je kunt het heel lang laten liggen. Dat is misschien wel een leuke afsluiter van dit proces. Dus überhaupt op Fust is het te krijgen. Horeca-ondernemers die kunnen het op Fust bestellen. In het brouwlokaal is die altijd te krijgen. In de Zwarte Ruiter op de markt in Gulpen is die volgens mij ook bijna altijd te krijgen. Er zijn een paar zaken in Nederland waar die terug te vinden is.
Maar je moet natuurlijk wel, het is een heel specifiek bier. Het is een zuur, zoet bier. Ja, we hebben helemaal niet over de smaak gehad. Nee, wat is de smaak eigenlijk? Ja, nou, het is een zoet-zuur blend. Het is een bier van 3,5%. Dus heel laag in alcohol. Heel fris. Heel fris, heel fruitig. Een beetje gedroogd fruit. Balsamico een beetje. Maar wel de echte balsamico zijn. Ja, niet die nep uit de supermarkt. Maar wel echt de echte uit Modena. Heel mooi moutig, heel mooi zoetje zit erin. Maar het is heel fris en fruitig. En zeker proberen. Ik hoor ook Beetje vaak karamel mensen zeggen, het is een heel gaaf bier voor de zomer op het moment dat je gefietst hebt en je gaat op het terras zitten. En voor met eten te combineren, want het heeft heel veel raakvlakken met wijn. Ja. Dus omdat het het is eigenlijk bijna niet bitter, het heeft mooie zuurtegraad erin, mooie zoetje erin. Het is licht in alcohol, dus je kunt er heel mooi bij eten serveren. Maar je hebt lovers en haters. Ja, Mensen die die komen daar lovers en echt haters. vanuit het hele land naar Gulpen om dat bier hier te mogen proeven. Ja. Maar je hebt ook mensen die ruiken een keer, die Ja. nemen een slok en die zeggen, nou dit moet je echt nooit meer voor mijn neus zetten, Ja. want dit vind ik vreselijk. Ja. Dus Ik zou het lovers en zeker proberen. Het is een van mijn favoriete bieren Ja, van voor mij Gulpen. ook. Dus, Zeker. ja. Misschien een mooie afsluiter voor de bierkenners onder ons. Die zullen de naam Henri Reuglin zeker kennen. Een van de bierexperts van Nederland. Die ook de bieropleiding, de Stibon-opleiding ontwikkeld heeft. Die is, ik denk een jaar of zo geleden, heeft hij zich gemeld. Jan-Paul, ik kom langs met iets heel bijzonders. Wanneer heb je tijd? Die is hier aan deze tafel overigens komen zitten. En die haalde een fles Maastrichts uit zijn tas. Met een papier daarom gewikkeld. Dat helemaal verweerd was en versleten was. En de houdbaarheid van die fles was 1987. Dus die is ergens 1984 of 85 waarschijnlijk afgevuld. Was dus meer dan 30 jaar oud. We hebben die fles opengetrokken hier met z'n tweeën. En we hebben een hele middag hier met die fles gezeten. En lopen genieten van hoe waanzinnig mooi die smaak zich ontwikkeld had. Die was meer dan 30 jaar oud. Zuur bier in de fles, opengetrokken. Die hebben we z'n tweeën meester gemaakt. En daar kwamen echt waanzinnig mooie smaken naar boven. Dus het is niet alleen een bewaarbier, maar het is een bewaarbier dat na 30 jaar zelfs nog ultieme smaken geeft. En echt, waarschijnlijk die veel lekkerder was dan in die eerdere jaren waarin dat bier afgevuld was. Dat was een van mijn bijzondere Maastrichtse ervaringen. Dus mocht je nog Maastrichtse ei thuis hebben, ik heb nog niet zo'n oude Maastrichtse meld je even. Je kun je aan deze tafel nu aanzetten met mij erbij. Ja, proeven. Volgende keer zullen we nog iets breder proefpanel zorgen. Maar deze had ik voor mezelf gehouden. Maar bij deze Maastrichtse uit, zuur-zoet balans. Je hebt lovers, je hebt haters. In Gulpen altijd te proeven. Heel af en toe op fles. Maar dan moet je Gulpen nog rund worden. Weet je zeker dat je, als je je e-mail althans in de gaten houdt, de kans maakt om een paar van die flessen te bestellen. Dat was Maastrichtse uit. Jawel hè, ja, volgens mij het hele bier gehad met de smaakbeschrijving. Dank voor jullie luisteren naar deze Gulpen podcast en tot de volgende podcast.